staat hier een lekker windje. Het is gewoon, gezond koud. En dit gedeelte is de boven het altaar. Dat loopt natuurlijk rond. Het is allemaal gekat, dat ligt bij de vrezer om dat te maken. Voorlopig even een deur erin gemaakt om in en uit te lopen. Dit is de zuidkant. Het laatste dakkapelletje vanuit de toren is ook weggehaald. Stukje die westkant, waar even een verhuisluik in gemaakt is. Dit is de noordkant. Ook hier al een stukje kerstsfeer door de morgen. Dit is het gedeelte boven het altaar. Het gedeelte boven het middenschip is nu in zijn geheel dicht. Alleen het gedeelte boven het altaar, waar de ronding zit, moet nog gedaan worden. Nu kijken we richting het zuiden. Om deze ramen wordt in het kast getimmerd. Dat degene die dat glas moest restaureren toch een beetje uit de wind en een beetje vorstvrij zou kunnen staan. Om het glas en loodwerk te repareren. Hieronder is het al gedaan. Dat ze daar al, en hij zei, rustig kunnen werken en vorstvrij een beetje uit de wind. Want het is hier toch koud voor de modder. Op dit moment zit er toch wel een oostelijk windje. Het is dun. Het is gewoon koud. Jaren geleden heb ik deze kapelletjes, dakkapelletjes nog een keer gerestaureerd. Nieuwe luiken. Heel leuk werk. Maar ook die